Hoi, mijn naam is Maaike en in deze video wil ik je graag laten zien hoe je out-of-pocket declaratierapporten kunt indienen via de computer. Als ik een rapport wil indienen, ga ik in het menu aan de linkerkant naar Mijn rapporten out-of-pocket. Hier kan ik zelf een rapport aanmaken. Dit doe ik door rechtsboven op de knop Rapport toevoegen te drukken. Als gebruiker kan ik dit rapport een naam geven. Bijvoorbeeld mijn uitgaven van de maand mei. Nadat ik mijn rapport heb aangemaakt, zie ik het rapport hier ook verschijnen. Wanneer ik declaraties wil toevoegen in het rapport, klik ik op het rapport en zie ik rechtsboven de knop toevoegen staan. Wanneer ik hierop druk, heb ik twee opties. Ik kan een gewone declaratie indienen, dus een bon, of ik kan een ritdeclaratie indienen. In deze video wil ik jullie graag laten zien hoe ik beide toevoeg. Dus allereerst een gewone declaratie. Ik selecteer een bestand die op mijn computer staat. Wat ik zie nadat ik het bestand heb geselecteerd is dat de meeste velden al voor mij worden ingevuld. Dit betekent dat het systeem de leverancier heeft herkend, de aankoopdatum, het bedrag en de BTW. Als gebruiker zijnde hoef ik dan zelf nog maar een aantal velden in te vullen. Bijvoorbeeld de omschrijving, de categorie, de betaalmethode en de kostenplaats. Welke velden ik moet invullen is afhankelijk van de inrichting van jullie eigen omgeving. Nadat ik alle velden heb ingevuld en gecontroleerd, druk ik op Opslaan. Ik voeg op dat moment mijn declaratie toe aan mijn rapport. Naast een bon kan ik ook een ritdeclaratie indienen. Ook dit doe ik weer rechtsboven met de knop Toevoegen. Ik kies dan voor de optie Ritdeclaratie. Dit geeft mij de mogelijkheid om kilometers te declareren, bijvoorbeeld voor mijn woon-werkkilometers. De omschrijving, woon-werk, de categorie, betaalmethode, de kostenplaats en ik kan mijn eigen route aangeven. Nadat ik de route heb ingevuld, vul ik de dag in dat ik deze route heb gereden. Heb ik deze route op meerdere dagen gereden, dan is het ook mogelijk om meerdere dagen tegelijkertijd te selecteren. Op basis van de kilometervergoeding zie ik dan dat daar een bedrag uitkomt. Nadat ik de route heb aangemaakt, klik ik rechtsonder op Opslaan. Ook dan sla ik weer mijn declaratie op en staat die in mijn rapport. Gedurende een bepaalde periode kan ik al mijn declaraties toevoegen in het rapport. Nadat ik al mijn declaraties heb toegevoegd en ik wil graag het rapport indienen, dan klik ik hier rechts op de knop Rapport indienen. Op dat moment wordt mijn rapport naar de goedkeurder gestuurd en kan de goedkeurder jouw eigen rapport gaan goedkeuren.